Geen celstraf, maar tbs en dwangverpleging voor moord in Biggenkerken. Dader volgens rechtbank volledig ontoerekeningsvatbaar. En verder in deze Zeeland nu. Voorbereidingen voor ruiming van 2 vliegtuigbommen. En zaalvoetballers willen terug naar de top. Goedenavond. TBS met dwangverpleging. Dat is het vonnis van de rechtbank voor de 36-jarige Middelburger die Henk Seijzouw uit Biggenkerken om het leven bracht. De man is ook veroordeeld voor poging tot moord op zijn ex. Het plan van de verdachte om zijn ex-vrouw en familieleden van haar om het leven te brengen begint op zondag 12 september, na het horen van een kerkdienst. De preek grijpt de man, die volgens zijn geloof niet mag scheiden, erg aan. En hij betrekt de bijbelteksten die worden voorgedragen op zijn eigen situatie. De volgende dag gaat hij naar de woning van zijn schoonouders in Biggenkerken, waar ook zijn ex verblijft. Er staan 7 mensen op zijn lijst die gedood moeten worden. Zijn ex, schoonouders, schoonzus en haar 3 kinderen. Hij brengt zijn schoonvader, Henk Seijzouw, met 42 messteken om het leven. Zijn ex-partner weet naar de badkamer te vluchten en belt vanuit daar de politie. Zo blijven nog meer slachtoffers gespaard. En aangeschoven is Mercy Kamermans. Je hebt de rechtszaak gevolgd. Ja, de rechtbank acht dus bewezen dat deze man Henk Seijzouw heeft doodgestoken. Geprobeerd heeft ook om zijn ex dood te steken. Toch krijgt hij geen gevangenisstraf, maar tbs en dwangverpleging. Hoe zit dat? Ja, dat komt omdat de verdachte volledig ontoerekeningsvatbaar heeft. Hij heeft allerlei stoornissen, zoals een antisociale persoonlijkheid. Hij heeft autisme, narcistische trekken, borderline. Het viel me ook wel op, ik heb hem een beetje geobserveerd vandaag. Hij was ook bij de uitspraak aanwezig, dat hij helemaal onbewogen was. Hij vertoonde geen emoties. En ja, de wet is nu eenmaal zo dat als iemand volledig ontoerekeningsvatbaar is, dat je dan geen straf zoals een gevangenisstraf kan opleggen, maar alleen maar een gedwongen behandeling. En dat is dus in dit geval zo. En de rechtbank zegt wel, ja, wij begrijpen dat vooral de familie natuurlijk behoefte heeft aan een soort vergelding, maar we hebben geen andere keus. Hij heeft een plan gemaakt om een bepaald doel te bereiken. En hij heeft daar bewust over nagedacht. Maar dat doel om slachtoffers te maken, dat komt voort uit stoornissen, geestelijke stoornissen die hij had. Hij had geen keuzevrijheid meer. Dat zeggen de deskundigen, dat zegt het Openbaar Ministerie en dat zegt ook de rechtbank. Dus deze verdachte is niet verantwoordelijk te houden in strafrechtelijke zin voor wat hij heeft gedaan. Maar Mercy, tbs met dwangverpleging, hoe lang gaat dat duren in dit geval, denk je? Ja, dat is altijd lastig vooraf te zeggen. Maar in dit geval zou dat wel eens heel lang kunnen zijn, omdat de man natuurlijk aan allerlei stoornissen lijdt. En de rechtbank heeft ook wel aangegeven dat het lang zou kunnen duren. Alleen ja, je weet natuurlijk nooit hoe lang. Het fijne van een gevangenisstraf is dat je kan zeggen 10 jaar of 20 jaar. En bij tbs wordt er steeds, meestal om de 2 jaar, gekeken of de behandeling aanslaat en of vooral verbetering is te zien of niet. Ja, en dat is natuurlijk afwachten bij deze man. Ja, tbs heeft eigenlijk 2 doelen. Het ene is natuurlijk om die man beter te maken, te behandelen aan zijn stoornissen, maar ook om de maatschappij te beschermen. Ja, en als zijn situatie niet verbetert en het blijft altijd zo als het nu is, dan kan het dus zijn, in het ergste geval, dat hij levenslang in tbs zit. Mercy Kamermans, dankjewel. De Oesterdam bij Rilland was vandaag dicht vanwege de ruiming van 2 bommen uit de Tweede Wereldoorlog. En dit zijn ze, 2 Engelse 500-ponders die hier ooit zijn afgeworpen omdat er Duitsers waren gelegerd. Vanmiddag zijn de ontstekers van de bommen alvast verwijderd. Hier zitten de initiaalspringstoffen in, dus de middelen die het meest gevoelig zijn en die hele keten op gang brengen. Je kunt je voorstellen dat zo'n hele grote bonk staal niet zomaar afgaat. Dit zorgt ervoor, dit is het gevaarlijkste en dat moet eruit en dat is vanmorgen al gebeurd. De 500-ponders worden morgen op het strand van Vrouwenpolder tot ontploffing gebracht. Ze worden met deze vrachtwagen van de Oesterdam naar het Walgische strand vervoerd. Het gebeurt ook weer onder begeleiding van de politie. Als we daar zijn gaan we die bommen begraven onder een hele grote berg zand. Nog veel meer dan er hier ligt. En dan gaan ze tot ontploffing gebracht worden. En dan zijn we weer 2 bommen armer in Nederland. De gemeente Vlissingen staat op de 3e plaats van Nederlandse gemeenten met verhoudingsgewijs de meeste verdachten van misdrijven, blijkt uit cijfers van het CBS. Vlissingen telt 135 verdachten op iedere 10.000 inwoners. Alleen Rotterdam en Den Haag hebben er meer.
Het gaat in deze statistiek trouwens alleen om mensen die door de politie als verdachten van een misdrijf worden aangemerkt. Het gaat niet om veroordeelden. De Zeeuwse veiligheidsregio lanceert deze week een speciale website waarop te zien is hoeveel vluchtelingen overal worden opgevangen in de provincie. In het dagelijkse overzicht komt te staan hoeveel Oekraïners er in Zeeland onderdak hebben gekregen. Maar ook hoeveel andere vluchtelingen en statushouders zich hebben gemeld. De Zeeuwse gemeenten zijn samen verantwoordelijk voor de opvang van de Oekraïense vluchtelingen in de provincie. Op dit moment zijn er nog genoeg opvangplekken voor mensen die zich in Zeeland melden. Door de coronapandemie zijn veel mensen gaan skaten. En om dat nou zo veilig mogelijk te doen, zijn er op verschillende scholen skateclinics gehouden vandaag. Zo ook bij groep 3 van basisschool IKC in Kloetingen. Hoe val je nou? Hoe rem je nou? Mocht er een auto aankomen, hoe stoppen ze? En vaak weten ze het niet. Iedereen heeft wel bijna skates thuis liggen. Maar het remgedeelte, waar de veiligheid op staat, ja, dat weten ze vaak niet. En wij geven dat wel weer mee met de clinics. Wat heb je al allemaal geleerd? Dat je je tenen moet aanraken en je achterkant. En dat je in een V moet lopen. En ben je ook al gevallen? Ja. Oeh, deed dat geen pijn? Nee. Ja, na groep 3 waren ook de andere klassen van het IKC in Kloetingen aan de beurt. Maar dat ging niet door vanwege de regen. Eigenlijk had Stichting Red Onze Polders de handdoek al in de ring gegooid als het gaat om de Hedwiegepolder. Maar sinds de PFAS-problemen op de agenda staan, is het heilige vuur weer een beetje teruggekomen. Bij Magda de Feiter en Willy Dobbelaar. Dat ze de ontpoldering van de Hedwiegen misschien toch nog tegen kunnen houden. Wij vinden ontpolderen, ja, dat is in onze optie een dwaze gedachte. We shall overcome. We shall overcome. We zijn gewoon boos en de mensen hier in de streek in Zeeland zijn ook boos. We shall overcome someday. Kunnen jullie je ertoe brengen om hier naartoe te komen eigenlijk, vroeg ik me af. Nou, dat kost best wel moeite. Ik ben laatst hier geweest en dan was het zeker al een paar jaar geleden. Kijk, dan zie je alles weg. Al die mooie bomen, al die mooie lanen, al die mooie gebouwen, allemaal weg. Ik ben erbij betrokken geworden in 2006. We willen dat er gewoon mooie polders blijven, waar we voedsel kunnen produceren. Eigenlijk is de strijd al een tijdje lang gestreden, hè? Maar die strijd die laait de laatste tijd weer op. Heeft u ook dat gevoel? Ja, die PFAS komt er nou ineens bovendrijven. Terwijl we al 10 of 15 jaar geleden nog gewaarschuwd hebben dat er veel gif in de schor zat. Nu gaan er dus weer stemmen op van laat die dijk hier omheen heel, totdat we zeker weten wat het PFAS betekent voor de polder en wat het gaat doen. Hoe hoog schat je de kans in dat hier iets mee gaat gebeuren? Er is aandacht voor en er is dus twijfel over of we dat wel moeten doen. Nee, we moeten van eigen niet doen. Maar ja, wie zal het uiteindelijk toch over woord spreken? Dan denk je, we gaan toch weer een beetje oppakken en kijken wat we kunnen doen. We denken er ook over om eventueel aangifte te gaan doen. Kan ik concluderen dat de messen wederom geslepen zijn? Ja, dat zou ik zeker zeggen. Want, ja, dat is inderdaad. En ik weet dat veel mensen zich erg ongerust maken ook over die PFAS. En als het mensen raakt, dan kom ik altijd wel in het geweren. We shall overcome someday. Zaalvoetbalvereniging Groene Ster bestaat deze maand 15 jaar. Het begon als een vriendenclub, maar het werd een begrip. Want al jaren speelt Groene Ster in de eredivisie. Maar de laatste tijd strijden de Vlissingers tegen degradatie. En er komt ook steeds minder publiek naar de wedstrijden. De club staat nu op een kruispunt. Dit is hoe menig voetballiefhebber zich Groene Ster herinnert. Zeeuwen die vanuit de hele provincie naar Vlissingen komen voor een avondje Boskensburg. Aan de hand van de fans stijgt de vriendengroep van Groene Ster vaak boven zichzelf uit. Als speler zijnde keek je er gewoon echt naar uit om thuiswedstrijden af te werken. En ja, in de gloriejaren, zeg maar, toen we net promoveerden naar de eredivisie, was het echt volle bak. Was het zelfs zo vol dat mensen aan de deur geweigerd werden. Dus ja, dat was wel echt een evenement op zich, ja. Voor deze generatie voetballiefhebbers was het voor het eerst dat er zaalvoetbal op eredivisieniveau te zien was in de provincie. Maar wat nieuw is went.
En de laatste jaren speelt Groene Ster steeds vaker voor minder publiek. We hebben een gouden generatie gehad waarin we eigenlijk voor de bovenste plekken speelden. En je ziet dat een beetje minder is geworden. En dat zie je dan eigenlijk ook een beetje terug aan de mensen. Hè? Want als je niet voor die bovenste plek speelt, dan is het minder aantrekkelijk om ernaar te kijken. In die jaren hadden we echt topspelers die uiteindelijk ook het Nederlands team hebben gehaald. En in die jaren was het ook zo dat we ook echt van topploegen wonnen. Maar te lang teert Groene Ster op de gouden generatie, zonder dat er nieuwe spelers doorbreken. Veel initiatieven om jeugd bij de club te betrekken sterven in schoonheid. Veel deelnemers, maar weinig leden. Hoe kan dat? Omdat we niet structureel hebben doorgepakt. Het was meestal een project van een x-aantal maanden. En goed, dat willen we nu gaan veranderen. Dus in de toekomst willen we wel een eigen jeugdopleiding op gaan zetten. En daar willen we komend seizoen mee gaan starten. Er zit iets hier in het grond wat gewoon super is. En blijkbaar moeten wij dat gewoon gaan faciliteren en die gasten daarin gaan begeleiden. Dus ik denk dat je dan op een hele korte termijn andere boezemboes voorbij ziet komen en noem maar op. Een jeugdopleiding moet Groene Ster helpen om een stabiele eredivisieclub te worden. De samenwerking is er al met de jeugdvoetbalopleiding Zeeland. De club wil het liefst dat de jongens die niet goed genoeg zijn om profvoetballer te worden, zich aansluiten bij Groene Ster. Heel veel jongens daar die hebben natuurlijk de droom om profvoetballer te worden. Maar niet iedereen gaat het halen. En een alternatief daarvoor is bijvoorbeeld om op het hoogste niveau in de zaal te spelen. Als je gaat kijken naar het sportieve succes, je hebt het gezien met het EK, wat gewoon live wordt uitgezonden. En in andere landen is het zaalvoetbal echt heel groot. En aan de andere kant is het ook voor veldverenigingen is de win-win situatie. Want de trainingen die wij aanbieden zorgt er wel voor dat je vaardiger wordt in een kleine ruimte. Om de jeugdopleiding een boost te geven is het belangrijk dat Groene Ster ook na dit seizoen actief blijft op het hoogste niveau. De club speelt nu in de degradatiepool, maar wil kosten wat het kost in de eredivisie blijven. Jongens die willen graag hier voetballen omdat ze op het hoogste niveau kunnen acteren. Maar ook als we kijken naar de jeugdopleiding die we dan willen gaan oppakken, is het wel belangrijk dat je gewoon in de eredivisie blijft, dat ze ergens naartoe kunnen werken. Op het moment dat ik in Amsterdam ben of in Rotterdam, dan word ik aangesproken op Groene Ster. En ze refereren het naar de eredivisie. Dus handhaving moet eigenlijk? Handhaving is verplichting, laten we het daarop houden. Het was vandaag een vrij natte dag met behoorlijk wat buien. Er stond ook een stevige zuidwestenwind die aan de kust soms opliep tot zelfs windkracht 8. En ook de komende dagen zijn regenachtig, maar de wind die neemt wel af en de temperatuur gaat weer oplopen tot ongeveer 10 à 11 graden. En tot zover deze Zeeland Nu. Nog een hele fijne avond en graag tot morgen.